De laatste keer dat wij elkaar sprutsen, dan sprutsen we daar in een treurige situatie als hoofdradiologie van het ziekenhuis de Sionsberg. Ja, nou zien we hier in hele omstandigheden. Vertel eens, hoe staan we hier en wat was dat in de werk? Nou, we staan natuurlijk hier ter gelegenheid van de opening van de Sionsberg. Sionsberg heet het nou, dus net met dat is vervallen. Ik ben locatiemanager namens DC-klinieken hier in Sionsberg en had dus zowel de afdeling radiologie als endoscopie en pijnbehandeling had ik hier onder mijn hoede. En er is een soort gebeurtenis al hier, hè? Hoe hast u dat al ervaren? Nou, af en toe wiet even een rollercoaster en dat is natuurlijk wel begrijpelijk vanuit het faillissement waar we omkomen en dingen weer opbouwen die in één keer al hier onderuit gaan. Wie best een uitdaging, maar mijn inzet van alle mensen die hier werken, maar ook de boeten, hebben wij natuurlijk een hele hoop bereiken en stieren we hier nou naar een hier. Mijn afdelingen die verbouwd binnen Sionsberg die klaar is voor de toekomst en mijn heel volle kennis en ervaring rieker, maar ook met de plan om goede zorg te leveren, kwalitatief goed, dichtbij en snel. Ja, de wachttijd, dat was een heel groot probleem. Volgens de minister, ga je hem dat niks ervaren? Die wachttijden hebben we hier net. Die wachttijden die zitten met name in MCL en in IJsselmeldingen als gevolg van het dichtgaan van Sionsberg. Ran de wachttijden heel erg op. En het hier met name te maken met het palet wat wij te bieden hier in het verleden, laagcomplexe zorg, die komen nu al hier in die ziekenhuizen binnen. En dat had natuurlijk een gigantische impact op hun workflow om dingen binnen bepaalde termijn van te kunnen. En dat neemt alleen nog maar toe. En met het aanname van het aantal functies dat je hem nog kregen heeft van 11 naar 34, betekent dat automatisch wel dat je hem ook de ziekenhuizen hieromheen ontlasten zullen? Dat is zeker ook de bedoeling en dat is ook wat de minister graag wil. Die had vorige week nog uitgebreid verhaal schreeuwen hoe dat ze heel erg ontevreden is hoe de wachttijden die hier in het MCL en Drachten binnen als gevolg van het sluiten van de Sionsberg in het verleden. En wij denken als Sionsberg daar een belangrijke bijdrage om leveren te kunnen om dat kwarten te krijgen. Hoe viel het daar nou je als eerst? Ja, ik ben natuurlijk heel erg trots. Trots op wat hier is, nee en hier. Maar ook trots op dat hele team wat hier in Sionsberg gewoon ontzettend zijn best die had om deel te zetten wat er nou staat. En de toekomst? Ja, rooskleurig. Ja, hartstikke mooi.